belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanwege de hitte op het eiland, die sinds enkele dagen duidelijk voelbaar is, moeten er voorzorgsmaatregelen worden genomen in het onderwijs. Dat heeft het ministerie van Onderwijs de scholen laten weten. Die hebben een instructie gekregen om eventuele problemen met de hitte te voorkomen. Kinderen kunnen namelijk een zonnesteek oplopen en krampen krijgen. Ook kunnen ze sneller vermoeid raken. Als gevolg daarvan zijn veel scholen vandaag al om 12 uur dicht. Leerlingen mogen eerder naar huis om te voorkomen dat ze te lang in de hitte moeten blijven zitten. Studiefinancieringsorganisatie DUO blokkeert in sommige gevallen de aanvraag van een nieuw paspoort door oud-studenten. Als ze geen regeling hebben getroffen met DUO of niks meer van zich laten horen, kan de organisatie ervoor zorgen dat oud-studenten geen nieuw paspoort kunnen aanvragen. Bertie Braam, advocaat op Curaçao, laat vandaag in de Extra weten dat die maatregel door DUO niet correct is. Volgens hem is het tegen de wet om te zorgen dat mensen niet vrij kunnen reizen. Er is veel animo om te werken bij de raffinaderij als die weer open gaat. Momenteel overlegt de overheid met een nieuwe operator. Als de raffinaderij daadwerkelijk open gaat, hebben al meer dan 2700 mensen zich aangemeld omdat ze geïnteresseerd zijn in een baan bij de raffinaderij. Het gaat om 88% van het aantal om mannen en 12% om vrouwen. Dat bleek uit een overleg die de overheid heeft gehad met de directie van de CRU. Eerder deze week werd al bekend dat het Openbaar Ministerie 120 uur werkstraf had geëist tegen een agent die geheime informatie over een aanstaande inval zou hebben doorgegeven aan een Chinese ondernemer. Gisteren kreeg ook een werknemer van SBAP, de overheidsorganisatie, een eis van 120 uur werkstraf tegen zich te horen. Hij zou ook informatie hebben gegeven over een aanstaande controle, zodat de ondernemer zich kon voorbereiden hierop. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Enkele maanden geleden was er wereldwijd veel protest tegen het voornemen van het Curaçaose Sea Aquarium om 5 jonge dolfijnen aan Saoedi-Arabië te verkopen. Ondanks een kort geding van Animal Rights ging de verkoop wel door. Inmiddels is 1 dolfijn in Saoedi-Arabië overleden. Vandaag stonden Animal Rights en Sea Aquarium opnieuw tegenover elkaar in de rechtbank. De dierenbeschermers willen dat de rechter uitspreekt dat de export nooit had mogen gebeuren. Ook hopen ze te bereiken dat de overige dolfijnen alsnog een veiligere leefomgeving krijgen. Mevrouw Dini, advocaat Pestana, is het niet eens met het feit dat de overheid keer op keer geen antwoord geeft op vragen over vergunningen en andere zaken rond het Advent Hospitaal. Er wordt al jaren op gewacht en de overheid geeft steeds geen antwoord, aldus advocaat Pestana. Ze vertegenwoordigt 23 buurtbewoners die vinden dat de overheid haar verantwoordelijkheid rond de uitbreiding van het ziekenhuis niet neemt. De buurtbewoners hebben overlast van de toename en willen dat er duidelijkheid komt. We hadden een gesprek met mevrouw Dini, advocaat Pestana. Dat interview is aan het einde van Access Journaal te zien. Bondscoach Remco Bizentini heeft op de voorlopige selectielijst 40 Curaçaose voetballers opgeroepen. Tussen 24 en 27 september zullen ze trainen in Indonesië en 2 vriendschappelijke wedstrijden spelen. Er zal nog worden gekort in de lijst van 40 spelers. Opvallend is dat er 2 voetballers actief zijn op Curaçao in de Liga MCB. De rest voetbalt internationaal. We staan hier naast het Advent Hospitaal. U spreekt namens 23 buurtbewoners. Want al lange tijd
heeft de buurt gezegd van er zijn geen vergunningen voor hetgeen wat hier nu gebeurt. En tegelijkertijd hoort u dat er alleen maar meer wordt uitgebreid. Wat is nu de situatie? Nou, wij proberen hier, dus de gouvernement, uit te leggen dat als er een bouwvergunning aangegeven is voor MRI bijvoorbeeld. Want dat werd vorige week bekend. Ja, die bouwvergunning hier. Ik heb lopverzoek dat er geen bouwvergunning is voor een MRI. En ik heb ook hindervergunning niet voor een MRI. Ik heb ook voor de dialysecentrum die ze bezig zijn, willen ze openmaken. Meneer Huurman heeft het gesloten. De GMN, ze zeggen dat ze hebben 3 bouwvergunningen achter elkaar gekregen. Allemaal rare projecten, die komen op. En ze bouwen maar en ze breien maar uit. En ze houden geen rekening met de buurt. Ik heb hier veel hinder. Er staan auto's voor mijn huis. De dames die bij een baby komen, gooien de poep met de pampers hier. Ik kan mijn deur niet uit. Soms heb ik een afspraak. Staat er gewoon iemand daar. En als je iets zegt, dan zeggen ze, ik ben zo terug. Ja, maar ik moet weg. En zo gaat het hier. Het is een probleem. En nu heb ik gehoord bij de Extra dat de hospitaal nu zaterdag en zondag gaat werken met de MRI, met mensen. Dat heb ik geen probleem tegen. Laat die mensen allemaal de MRI. Maar ik vind dat het gouvernement nu op dit moment moet beslissen. Krijgen deze mensen een vergunning? Want 3 jaar geleden heeft deze buurt gezegd tegen de Advent, je moet een hindervergunning aanvragen. Toen heeft ze dat gedaan. Maar tot 3 jaar nu heeft GMN nog steeds geen hindervergunning gegeven. Maar goed, anyway, de MRI kan doorgaan. Maar ik vind wel dat op dit moment ze moeten komen controleren. Want hier is er geen bouwvergunning voor wat hier staat. Hier is er geen hindervergunning. En er is geen vestigingvergunning. Er is niks. En ik wil graag dat het gouvernement wat doet. Ik ben niet tegen de hospitaal. Maar de hospitaal, als ze de vergunning krijgen, nou ja, dan zullen we kijken. Maar er moet een keer een handhaven. Want hier, ik heb Cooper zeker 9 Minister Cooper. Oh, sorry, minister Cooper. 9 keer gebeld. Hij antwoordt niet. Hij weet precies waar het over gaat. Hij kent me goed. Maar het is hier een probleem. Want ze willen hier uitbreiden terwijl het niet mag. Het staat in haar contract. Koopcontract van mevrouw Pannevlek. Dat zij niet een hospitaal hier mag opereren. 22 mensen hebben getekend. En we zijn hier. We wachten op het uitslag. 3 jaar is het al geweest. En je hoort niks. Maar ik heb nu een aanmaning gestuurd naar mevrouw Janga. Ik heb haar gezegd, we geven 3 maanden de tijd en we willen weten wat gaat er gebeuren. Tot nu toe niks gehoord, dus ik wil verdere stappen nemen, want dit kan niet. Het gouvernement is het probleem, niet de Advent. Advent moet de hindervergunning krijgen, ja of nee. Doe dat en dan weten we wat we moeten doen. Duidelijk, dank u en succes. Ja, dank u wel meneer. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.